een soort publiek joet bij de laatste trainings van zowel Heerenveen als Cambuur, voorafgaand aan de Frieske derby morgen. Vuurwerk is dan 800 man bij Heerenveen. Bij Cambuur ziet de H-tribune heel vol en kwamen er maar liefst 4000 man op de training aan. Nou, ik vind het geweldig, fantastisch. Hier gaan we heel lang op wachten dat het zou komen zo. Ja, ik vind het geweldig. Ja. Ja, dit was mijn maken, de laatste training sa. Nee, ga ik nog nooit meemaken. Nee, echt net. Dus het is een feest om hier te wezen. Ik hoop dat we winnen. En of het dan 1-2 of 1-3 of 0-1 wordt, ik vind alles best als wij maar winnen. 10-0 voor Cambuur. Zo hé. Ja, maar Cambuur is ook wel goed. Bij Heerenveen wat minder publiek dus, maar wel een mooie sfeer. De spelers binnen zichtbaar onder de indruk. Ik assistent-trainer Johnny Jansen al moet hij even sprinten om wat klein te rijden. Na een lieds jellehoeren is er wat verwarring als de spelers naar het oren veld gaan. De training is dan besletten, al wordt er nog wel wat publiek daar litten. Voor Doke Smit wordt het een speciale wedstrijd. Hij is hikke en tuin op het Heerenveen en speelt het morgen in de basis, omdat Stefano Marso blessure is. Ja, het gevoel is goed. Ja, ik weet niet of je het net gezien hebt, maar ja, er waren heel wat supporters. En ja, wat ik nog nooit mee heb gemaakt op mijn training. Dus nou ja, daardoor is het gevoel alleen maar beter geworden. Ja, is dat toch oors dan oors? Ik bedoel, had vorig jaar bij Go Ahead Eagles Zwolle een derby maken. Maar dat was Fries, Heerenveener, Heerenveen Cambuur. Is extra speciaal? Ja, natuurlijk. Dit is het speciaals denk ik voor mij als jongen uit Heerenveen. Ja, in de Eredivisie die Friese derby spelen.